Op het moment dat mijn benen de dekens raken in de ochtend of middernacht, kijk ik door het kozijn vanuit een ander parallel. En hoop ik dat je weer koud stemmen mag als kind, alleen begrensd door de rand van de bossen. Bomen klimmen en dwars door alle vegetatie heen klossen. Enkel je verhaal als oude man blijft als een schaduwbeeld staan, wanneer je volgens jouw ruk een andere weg in moet slaan. Blijft bij mij een lach bestaan, als de maan jou de weg wijst, totdat de zon weer rijst aan de horizon van de bossen, waar het kronkelend bospad richting het hiernamaals begeleidt en de rust van de natuur je eindelijk bevrijdt.